IJsbaan weer terug in het centrum. Venray de delegatie naar Special Olympics. Het is vandaag 23 oktober. Dit is het PLM Maasjournaal. De kogel is eindelijk door de kerk. Na 1 seizoen afwezigheid keert de ijsbaan weer terug op het Schouwburgplein. De nieuwe stichting Winterpret Venray neemt het stokje over van de afgehaakte partij Venray Events. Het initiatief komt van Venray Centraal dat het nieuws met trots naar buiten bracht. Eindelijk goed nieuws te vertellen. It get on. De ijsbaan gaat komen in het centrum van Venray. Bloed, zweet en tranen afgelopen weken. Maar afgelopen week zijn we bij elkaar gekomen. We hebben de zaak opgeteld. We hebben gekeken naar de mogelijkheden, naar de onmogelijkheden. En uiteindelijk zijn we gisteravond tot de conclusie gekomen dat we een ijsbaan kunnen gaan leggen. Voor basisscholen heeft de stichting ook nog het een en ander in petto. Het is dat we de schooljeugd nu gratis onder schooltijd en van tevoren aanmelden, uit gaan nodigen om gebruik te maken van de ijsbaan. Ja. Waar de ijsbaan in eerdere edities een vooral op zichzelf staand evenement was, gaat dat vanaf de kick-off veranderen. 11 december, dan is de officiële aftrap. Daar gaan we echt een feestje van maken. En daar willen we dan ook echt de aftrap van de kerstperiode geven. Dan hebben we ook op de grote markt komt de grote kerstboom. Daar komt een tv-programma die we daarvoor gaan gebruiken. De kerststal wordt die avond officieel geopend. Dus uiteindelijk vanaf 11 december hebben we gewoon een gezellige periode in het centrum. Het was een lastige opgave. Een budget van €120.000 moest bij elkaar verzameld worden en een boel vrijwilligers om het evenement te laten draaien. Bestuurslid Hans Thomassen is zeer positief ingesteld. Ik ben van mening, heel Venray is super enthousiast. Iedereen die hierover aanspreekt zegt, dat is leuk, dat is fantastisch, we hebben de ijsbaan weer terug. En dat heeft ons namelijk ook de moed gegeven om door te gaan. Het heeft wat langer geduurd voordat we besluit hebben genomen, we gaan ervoor. Maar toen in heel korte tijd hebben we nog wat centjes bij elkaar gesprokkeld. En nu kunnen we zeggen, het gaat inderdaad door. We hebben een fantastisch ijscomité onder leiding van een Friese voorzitter. Dus die heeft gezegd, het Kowan of het Gotan, ik weet niet hoe ze dat voor Fries zeggen. Maar wij zeggen in Venray in ieder geval, laat gewoon, de ijsbaan komt. Daar zijn we erg blij mee. Het centrum zal vanaf de week voor de vakantie op 11 december in de kerstsferen gehuld zijn. Na een zeer succesvolle editie van European Games voor de judo-delegatie van Rudy Verhagen in Antwerpen vorig jaar, kan de trainer zich nu opmaken voor Special Olympics. Begin december vindt er in Sint-Petersburg in Rusland de Europese Special Olympics plaats. In de categorie judo zal Nederland vertegenwoordigd worden door 6 judoka's. 3 van deze jongens komen uit Venray. Trainer Rudy Verhagen hoefde niet lang na te denken welke namen hij naar het koude Rusland zal laten afreizen. De keus viel op Jurgen van der Heijden, Patrick van de Beuken en Jasper Holdakkers. Deze 3 mogen dat doen omdat ze meegedaan hebben aan andere spelen en nu dus ook mee mogen doen aan de Europese spelen. En zo naar Rusland, hoe wordt dat gefinancierd? Ja, helaas moeten we het eigen zak betalen allemaal. We mogen de reis zelf betalen. Zo gauw als we in Rusland aankomen, dan wordt alles betaald door de organisatie daar. Dus van hier tot het vliegveld is eigen kosten en terug. Een hele organisatie dus, om in december te mogen afreizen naar Rusland. En dan volgt er een bijzonder judo-toernooi. Nee, maar in ieder geval 6 december dan worden wij verwacht dat we daar zijn. 10 december dan zitten we op vliegtuig om terug naar huis te komen. Het toernooi zal waarschijnlijk 2 dagen duren. En natuurlijk moeten we zogenaamd acclimatiseren, moeten we gaan wennen. Want het is min 20 graden, dus het is erg koud. Voor de Venrayse judoka's is het wel spannend om aan deze Special Olympics mee te mogen doen. Dit is de eerste keer dat ik naartoe ga, dus het zal wat zwaar zijn. Vooral vanwege de winter. Het schijnt er heel erg koud te zijn, hè? Hoe denk je dat dat gaat lukken daar? Ja, simpel. Bij jullie wonen gewoon lekker warm. Maar hoe ga je daar naartoe? Gaan je ouders mee of ga je alleen maar met de teamgenoten mee? Alleen met teamgenoten. Wie gaat dat allemaal betalen? Ik hoop een sponsor te winnen, maar ik denk zelf. Ja, ik heb er super veel zin in. Dan ga ik ook jou vragen, wie gaat dat betalen?
Ja, dat moet ik allemaal zelf betalen. Wij gaan binnenkort naar Rusland en ik hoop dat dan een van de sponsoren is om te betalen. Sponsoren kunnen zich dus melden om deze kanjers mee te helpen. Voor Patrick van der Beuken is dit niet het eerste grote toernooi. Nee, ik ben in 2007 naar de Wereldspelen geweest in China. En hoe is dat daar gegaan? Ja, het ging heel goed, ik ben tweede geworden. En nu is dus proberen voor jou om eerste te worden, denk ik. Ja, daar gaan we zeker voor. Ik heb nou zwarte banden en ik wil dadelijk nog tweede ton halen. Dus jij bent al een superver. Hoe lang ben je al aan het judoën? Ik ben al 17 jaar aan het judo. December lijkt ver weg, maar er zal nog flink getraind moeten worden om met een mooi resultaat naar huis te komen. We gaan gewoon keihard trainen, want in die hal is het natuurlijk toch niet zo koud. En we gaan gewoon bikkelen. We gaan gewoon met z'n allen bikkelen. En dan kunnen we echt niet alleen met z'n drieën, dus dat doen we met ons hele team. Tot zover het Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met morgenavond 6 uur. Morgenavond is er een nieuwe uitzending van Venray in Bedrijf aan tafel te zien. Het eerstvolgende journaal is dinsdag te zien. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Komende nacht wordt het 9 graden. Het blijft droog tot aan het begin van de avond. Er is dan kans op wat motregen. Het wordt zo'n 15 graden. Zondag wordt het circa 13 graden en blijft het droog. Denkt u eraan dat in de nacht van de zaterdag op zondag de klok een uur teruggaat. Ik wens u een fijne avond en tot de volgende keer.